Vanavond in onze uitzending. Amerikaanse schrijvers van boek over Joran van der Sloot omschrijven hem als een monster. Familie en vrienden over John Kraaikamp. En betrokkenen blikken terug op de rampzalig verlopen Nijmeegse Vierdaagse van 2006. Dit is EenVandaag. Goedenavond. Joran van der Sloot heeft Stephany Flores weloverwogen vermoord en heeft haar zeer waarschijnlijk ook gemarteld. Dat schrijven de Amerikaanse journalisten Lisa Pulitzer en Cole Thompson in hun net verschenen boek Portrait of a Monster. De twee journalisten brachten wekenlang door met de Peruaanse politie en de familie Flores. Ze claimen dat ze alle documenten in de zaak hebben kunnen inzien. Het resultaat? Een boek met tientallen nieuwe details. He was telling the police that he heard her lying there. She was gurgling, she was breathing, she was making noises. He couldn't stand the sight of her blood. So he just took his shirt and he smothered her. Nieuwe details over de moord op Stephany Flores. Ruim een jaar geleden ging de Peruaanse mee naar de hotelkamer van Joran van der Sloot. Daar werd ze 3 dagen later gevonden. Vermoord en volgens een nieuw boek gruwelijk gemarteld. Allegedly, he had his hands around her neck and he was beating the back of her head against the wall. 2 New Yorkse misdaadverslaggevers, Lisa Pulitzer en Cole Thompson. Ze deden maandenlang onderzoek in Peru en kregen ongekende toegang tot het politiedossier. Hun conclusie is duidelijk: Joran van der Sloot is een monster. Hij doodde Stephany niet in een emotionele opwelling, zoals hij zelf heeft beweerd, maar hij deed het in verschillende etappes. What was so chilling to me was that it turned out from the autopsy that in fact Stephany Flores was not dead after that first initial assault, and that Joran went and took a shower and she lay in the other room agonizing but alive. It's no longer heat of passion. He comes out, he's had that cooling off period, he sees her lying there on the floor, still decides to finish her off. That in itself seems to be premeditated murder to me. Yo soy en mi hotel y salió de mi hotel y subió el internet y yo vi todo el cosas y rápidamente voy. De rechtszaak tegen Van der Sloot moet nog beginnen, maar bijna alle details liggen nu al op straat. De hoofdrechercheur, Juan Cayan, klapt flink uit de school in het nieuwe boek. Bijvoorbeeld over hoe hij Van der Sloot tot zijn bekentenis kreeg. Captain Cayan says to him, Joran, I understand you're a gambler. I like to gamble too. You want to play a game? And for the first time, Joran kind of perked up. Like maybe they were actually going to play a game of cards. And Captain Cayan reaches into his desk and he starts laying evidence photos, one by one, on the desk in front of Joran. Then he reaches into another drawer and he pulls out an evidence bag. And in the evidence bag is the shirt, the bloody shirt that he's allegedly smothered Stephany Flores with in the hotel tack. And Joran recoils. And it's mainly just out of disgust. And Captain Cayan at that point says to him, Joran, you're a pretty good gambler, but I'm a better gambler. This is my hand and I win. And at that point, he begins the confession. De omstandigheden waaronder dat verhoor plaatsvonden, die stroken niet met wat wettelijk is toegestaan. Er was geen beëdigd tolk bij, er was geen goede advocaat bij. Dus hij heeft gezegd, die verklaring herroep ik en ik zal te zijner tijd voor de rechter zal ik een verklaring afleggen over de gebeurtenissen rond de moord op Stephany Flores. Misdaadverslaggever John van den Heuvel belt bijna wekelijks met Joran. Vorig jaar schreef hij een boek over hem. De conclusies van de Amerikaanse schrijvers gaan hem wat te snel. Maar dat zie je vanaf het eerste begin natuurlijk ook al in de zaak Natalie Holloway, dat er met name de Amerikaanse pers heel erg gebrand is op gewoon de veroordeling van Joran van der Sloot. Maar om daar mee te doen aan een soort heksenjacht naar Amerikaans model, dat gaat me ook wat ver. Volgens de Amerikaanse auteurs lokte Joran Stephany bewust vanuit het casino naar zijn kamer om haar van haar geld te beroven. Joran had al tijden schulden door zijn gokverslaving. He might have initially brought her up there to try to manipulate some money out of her, but what they think is that he was kind of doing that to torture her
maybe screaming something along the lines of, I want the PIN numbers to your credit cards, give me the PIN numbers to your debit cards. He was in desperate need of money. He knew she had won money recently at the casino, about $10,000. That money is unaccounted for. Op het moment dat je echt van tevoren een moord plant, ook met het idee om zo'n meisje dan te beroven, hè, om een pincode afhandig te maken, dan doe je dat denk ik op een andere manier. En hij heeft daar in het casino voor het oog van de camera's heeft hij haar ontmoet. Hij heeft haar meegenomen naar het hotel waar ook camera's hingen. Die kamer stond op zijn naam. Ja, op het moment dat je dan iemand vermoordt, dan lijkt me dat je dat niet met een vooropgezet plan hebt gedaan. En dat zegt Joran ook zelf. Niets was gepland. Stephany was meegegaan en had op zijn laptop iets gelezen over Natalie Holloway. Zij begon te schreeuwen, Joran raakte in paniek en begon te slaan. Buiten zinnen, in paniek is het allemaal misgegaan. Maar de Peruaanse regisseur gelooft daar dus niets van. If it was just the attack that Joran described, you wouldn't have found the extra blood evidence on the wall. You wouldn't have found the marks around the neck. He truly believed he was trying to extract information from her. Hij gaat er wel vanuit dat hij wel enige tijd achter de tralies in Peru zal moeten verblijven. Maar hij hoopt op het feit dat natuurlijk die moord niet bewezen verklaard gaat worden. Want dat scheelt hem heel veel jaren gevangenisstraf. Voor doodslag staat in Peru zo'n 15 jaar celstraf. Voor moord, met voorbedachte raden dus, 35. De Amerikaanse auteurs willen zo'n lang mogelijke straf. Zij hebben genoeg bewijs gezien, zeggen ze, dat Joran een kille psychopaat is. It also speaks to the person. It also speaks to the callousness and to the absolute indifference of life. And that is what I think at that moment when I saw that autopsy finding, that's what really made me relook at the whole story of Natalie Holloway. Joran wacht zijn rechtszaak in deze beruchte gevangenis af. Wat het vonnis ook wordt, hij zal volgens Van den Heuvel niet vragen om een uitlevering naar Nederland. Hij heeft daar een bepaalde positie verworven. Hij geeft Engelse lessen aan bewaarders in de gevangenis. Hij zit op een aparte vleugel. En omdat hij toch nog wel wat geld krijgt van zijn familie, heb ik het idee. Ja, heeft hij daar ook wel gewoon goede maaltijden. Hij weet zich goed te verzorgen. Dus in die zin heeft hij toch wel aardig voor elkaar.